Een wel heel bijzondere dag voor Anke Bielsma van Nes. Ze waard vreedmoorn in het provinciehuis in Ljouwert verrast mij een koninklijk lintje. En net Samarien. Ik krijg eigenlijk nog maar achter dat ik ridder ben. Ik hier alleen nog, ik zeg in mijn holle, dus toen ik het zeg, een lintje, want zo neemt dat. Maar nou zie ik dat dat ridder is. Nou komt mijn vechtmodus natuurlijk boven. Er moet nog heel wat gebeuren. Wil ik dit van mezelf rechtvaardigen dat ik dit krijg. En ja, ik vind het een onvoorstelbaar grote eer. Maar ik ben blij dat Jim hier zit. Want zonder Jim hier dit echt niet kind. Ik kreeg even een dankwoordje naam en toen dacht ik, daar ga ik niet zijn van, als ik wat er oer mij zijn is, dan kan ik wel wurg van mezelf worden. Dat ik nou een beetje beter begrip ben om soms mensen om mij heen te zeggen, nou maakt het ik wat rustiger of van is het net te volle. Maar je krijgt zo volle eer van wat je zelf als gewoon vinden, omdat je dit dwaanwollen vanuit je het ziel ging. Ja, dat is het. Ja, mag ik een terug? Mensen applaus. De uitreiking werd dient terug de commissaris van de Koning Arno Brok. En dat op onvraag van hemzelf. Ik wil even taststemming voor haar en Oerlis, maar Johannes Kramer, uw burgemeester in Noord-Friesland. En die vond het echt een prima idee. En Joert dacht ik dus één koninklijke onderscheiding. En ja, dat komt toch die persoonlijke band en verbintenis.